wat ik moest verwachten. En ik vond dit wel heel verrassend. Nou, ik vond de voorstelling fantastisch. De les van de avond was, ik ben eigenlijk altijd vanaf het begin af aan eerlijk. Heel veel gehuild, dat wel. De karakters klopten, hoe ze uitzagen klopte. Het was 1 op 1, zelfs voor een leek. Het is eigenlijk een zwaar verhaal, maar het wordt heel licht en luchtig gebracht met eigenlijk een heleboel humor. Een hele fijne avond, puur genieten. Heel strak, modern decor, met toch een geschiedenis erin en een les. Tenminste, ik vond het een les. Mijn avond kan niet meer stuk, dus super geweldig. Is alles verloren, wanneer zelfs je zoon je woorden niet... Nou, het is altijd heel fijn om hier weer te staan. Lekker thuiskomen en je hoort het gaat er nog steeds, de sfeer zit er goed in. Het is niet zo dat je zegt van het leven van Diana, ja, het eindigt met die klap in Parijs. Die keert eigenlijk een soort geest terug. Het is niet echt een biografische vertelling, dus het gaat echt over, de makers hebben echt hun visie losgelaten over wat er nu nog zou gebeuren met Diana. Diana speelt zich nog steeds af in de hoofden van Harry en van William en van Charles. En ze hebben gesprekken en ze mijmeren over het leven en ze geeft nog steeds advies of ze probeert te helpen. Dus het is een hele hedendaagse kijk op hoe ze misschien nu nog ergens is. Ja. Het blijft toch, het verhaal van Diana is toch apart. Het was zo'n aparte vrouw en dat vergeet je nooit. Dus wijs mij niet af, wijs mij... Heel integer en vol emotie. Er zat wel heel veel verdriet in. Ja, ik vond het decor qua dat betreft wel echt perfect. Minimalistisch, maar het werkt wel. Je hebt niet veel nodig. De techniek is heel erg mooi. Werken met licht, met LED-schermen. Kroonjuweel van de Nederlandse musical op dit moment. Het is origineel, bedacht door Nederlandse schrijvers, makers. Prachtig verhaal. Moderne muziek, iets wat bij musical toch wel uniek is. Dus echt eigen tijds ook. Ja, gewoon komen. Dus kom. Oh, dan moet gewoon echt komen kijken. Ik zeg doen, gaan. Ja, laat je meeslepen door het verhaal. Meteen kaarsjes boeken. Een koninklijke avond met een lach en een traan. Het is hartstikke fijn om voor u te spelen en we hebben u echt heel nodig, want der maakt met ons de voorstelling. Zonder u heb je weer geen leuke voorstelling, dus kom gewoon kijken. Dus wijs mij